Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We zitten bijna bij het einde van carnaval. Maar het belangrijkste bericht is dat er 29 arrestaties tijdens carnaval zijn verricht. Dat meldt de Extra vandaag. Zoals het ministerie van Justitie enkele weken geleden al aankondigde, werd er tijdens de carnavalsperiode geen tolerantie getoond. Wie zich misdraagt, zal de gevolgen ondervinden. En tijdens de optocht in het weekend, te beginnen met de tienerparade tot en met de afscheidsparade van gisteren, heeft de politie 29 personen aangehouden en een aantal scooters in beslag genomen. Onder de arrestanten bevinden zich ook verschillende minderjarigen. En er is vandaag dinsdag, vandaag is de afscheidsparade. Laten we hopen dat het allemaal rustig blijft. De politie die heeft mensen aangehouden. Sommigen zitten nog vast. De 3 minderjarigen die werden opgepakt zijn aangehouden wegens bezit van een gestolen scooter. En 1 minderjarige wegens drugsbezit. Veel mensen aanwezig tijdens carnaval. Het was tot nu toe al een geslaagd carnaval. U ziet het op de beelden. Veel vrolijkheid, veel mensen die langs de kant staan en er werd op tijd vertrokken. Dat betekent niet altijd dat er even op tijd aangekomen werd, maar de planning was veel belangrijker dit jaar bij de verschillende optochten. En daarmee kunnen we ook concluderen dat het carnaval 2026 goed verloopt. En zoals gezegd is er nog 1 avond, de afscheidsparade vanavond. Maar carnaval is weer het feest waar heel veel mensen op gerekend en gehoopt hadden op Curaçao. VBC doet oproep op tijd naar werk. Na carnaval moet er gewoon weer gewerkt worden. En de Vereniging Bedrijfsleven Curaçao heeft een dringende oproep aan alle werknemers gedaan om morgen weer vroeg aan het werk te gaan. De VBC spreekt daar waardering uit voor alle bedrijven die carnavalsdinsdag hun betrokkenheid en solidariteit hebben getoond door eerder te sluiten en zo ruimte te geven aan de viering van het carnavalsfeest. Maar er moet gewoon weer gewerkt worden. Veel bedrijven houden zich aan de oproep van de overheid om te zorgen dat de mensen vanmiddag, eerder naar huis kunnen gaan. Om op die manier te zorgen dat carnaval op tijd kan vertrekken. Maar laat onze economie niet stilvallen. Na het feest is het tijd om discipline, betrokkenheid en professionaliteit te tonen, aldus de VBC. Verkopers houden zich aan de regels. Tijdens carnaval worden er veel spullen verkocht. En er zijn controles geweest door de economische inspectie. En het mag ook wel eens gezegd worden, verreweg de meeste mensen hielden zich aan de regels. Tijdens het lange carnavalsweekend hebben meer dan 96% van alle gecontroleerde verkopers zich helemaal aan de regels gehouden. Er werden 158 controles uitgevoerd. 61 tijdens de tienerparade, 34 tijdens carnaval op Bandenbouw en 63 op zondag 15 februari tijdens de Gran Marcha. En hiervan werden in totaal 6 waarschuwingen uitgedeeld. 3 wegens ontbrekende prijsaanduidingen, 2 omdat de vergunning niet zichtbaar in de zaak was aangebracht en 1 vanwege verkoop van bier in glazen flessen, terwijl dat in plastic moet zijn. Maar over het algemeen hield iedereen zich heel goed aan de regels. CFT blijft bezorgd over onderdelen van de begroting. Het College Financieel Toezicht heeft een brief gestuurd aan minister van Financiën Charles Cooper. En daarin stelt het dat de begroting nog steeds niet volledig is. Ook uit het CFT zorgen over de Belastingdienst van Curaçao. Een van de eerste punten die het CFT in de brief aanhaalt zijn de structurele gevolgen van de verhoging van de AOV die niet in de begroting zijn verwerkt. Daarnaast wordt erop gewezen dat als er nog geen definitieve oplossing is voor het Curaçao Medical Center, er een risico ligt voor de begroting. Ook stelt het CFT dat er onvoldoende informatie is over de collectieve sector, waardoor het geen oordeel kan geven over de norm voor de belastingdruk van het land. En daarvoor vraagt het CFT aandacht van de minister. Auto in Kaya Tractor beschoten. Zondag rond het middaguur merkte een bewoner van de Kaya Tractor, terwijl hij zijn huis aan het verlaten was, dat de achteruit van zijn voertuig was gebroken. Het gaat om een Kia Picanto en het was duidelijk dat het ging om een perforatie veroorzaakt door een kogel uit een vuurwapen. De politie kwam een kijkje nemen en daarmee is er ook een onderzoek gestart door de agenten van de TFO.
en wil onderzoeken wat er precies gebeurd heeft. En ook zijn er aanwijzingen dat onbekenden eerst in de lucht schoten hebben gelost en dat een van deze kogels vervolgens op de auto is terechtgekomen. De zaak wordt dus onderzocht. Man overlijdt op straat, dat gebeurde zondagochtend. Kreeg de politie een melding dat een persoon was gevallen op de Jan Noorduinweg bij een appartementencomplex. Bij aankomst troffen de politie en de ambulance een man aan die op de grond lag te slapen. Ja, hij lag niet te slapen, hij lag op de grond en bij wie helaas niets meer kon worden gedaan. Een politiedokter kwam ter plaatse en stelde het overlijden van het slachtoffer vast. Er is een onderzoek in de zaak, maar het lijkt een natuurlijke dood te zijn. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen met een overleg dat vorige week al plaatsvond, maar waar nu meer details over bekend zijn gemaakt. U weet het, Nederland krijgt een nieuwe regering. Op 23 februari zal het kabinet Rob Jetten aantreden. En dat is een minderheidskabinet van de D66, CDA en VVD. Rob Jetten hij is bekend hier vooral als minister geweest, maar hij wordt de nieuwe premier. En hij heeft vorige week alvast een overleg gehad met minister-president Mike Eman van Aruba, met Luc Merselina, minister-president van Sint Maarten, en met de vicepremier van Curaçao, Charlton Hato. En daarbij zijn overleggen hebben plaatsgevonden, maar het is uniek dat een aankomende premier met de premiers van het Caribisch Koninkrijk daadwerkelijk overleg voert. En dat werd door Merselina heel erg gewaardeerd. Het ging om een zinvolle dialoog en wederzijds begrip. Maar wat ook heel belangrijk is dat er een intentie is uitgesproken dat de verschillende minister-presidenten, dus van Curaçao, Aruba en Sint Maarten, in de loop van maart naar Nederland gaan om een werkbezoek te brengen, gezamenlijk. En daarbij ook een formele bijeenkomst zullen hebben met de nieuwe minister-president van Nederland. Zodat de 4 minister-presidenten daadwerkelijk overleg kunnen voeren en ook kunnen praten over de ontwikkelingen van het Koninkrijk. En dat is volgens Merselina, die er een persbericht over heeft gestuurd, een hele belangrijke en mooie stap. Andrew Jones was op bezoek op Aruba. De kid from Curaçao was natuurlijk hier vorige week en kreeg alle lof toegezwaaid omdat hij in de Amerikaanse Hall of Fame voor baseball is opgenomen. Maar zijn vader komt uit Aruba en de Arubaanse regering heeft hem ook uitgenodigd voor een officieel bezoek. Daarbij werd gesproken over het project van Andrew Jones om op Curaçao jonge talenten te begeleiden en te ontwikkelen. En ook om mogelijkheden om iets soortgelijks op Aruba op te zetten. En er is gesproken over een mogelijke samenwerking met onder meer Xander Bogaerts op Aruba. En gezamenlijk zouden zij het belang van bewustwording voor jongeren om sport en studie te combineren moeten benadrukken. Dus er zijn uitgebreid gesproken. En wie weet dat Andrew Jones ook op Aruba meer gaat doen om de sport om de jeugd meer te bewegen te gaan sporten en talenten te ontwikkelen. Dan is er een olielekkage geweest op Antigua. Leek even of het een bedreiging was voor Saba en Stasia. En er is dit weekend bekendgemaakt door de regering van Stasia dat er meldingen zijn geweest van een olielekkage vanaf een stortplaats in Antigua. Er zijn maatregelen geplaatst en onder meer is er een deel van het water bij Stasia afgeschermd. Er is een noodbijeenkomst geweest en er zijn allemaal voorzorgsmaatregelen geweest. Nou, later kwam er een update over de situatie en daaruit bleek dat na de voorzorgsmonitoring van het gemelde olielekincident in Antigua er duidelijk is dat het geen schade kan aanbrengen op Saba of Stasia. Het vormt geen risico. Het gaat namelijk om een beperkte lekkage vanaf een stortplaats,
waardoor een lichte oliefilm op het wateroppervlak is ontstaan en die verdwijnen doorgaans vanzelf. Dus er is goed op ingespeeld, maar gelukkig was het niet een gevaar. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws. Carnaval over de hele wereld en ook in Rio, maar nu met een mengeling met de politiek. Er was namelijk een carnavalsgroep die in de parade een eerbetoon wilde doen aan de Braziliaanse president Lula da Silva. Andere groepen en ook andere politici zijn daarvoor naar de rechter gestapt, omdat ze vonden dat het daarmee verkiezingsbeïnvloeding sprake was. Ze vonden dat politiek en verkiezingen los van elkaar zouden moeten worden gesteld. Maar de rechtbank stelde dat zij niet een optocht kunnen verbieden die nog niet heeft plaatsgevonden. En Lula's Arbeiderspartij heeft gevraagd om kleding, spandoeken, campagneslogans of uitingen die als beledigend voor tegenstanders kunnen worden beschouwd te vermijden. Op de optocht was ook de politieke tegenstander van Lula te zien, Bolsonaro, maar dan als een gevangene. Zoals bekend wil Lula da Silva, 80 jaar inmiddels, meedoen voor een 4e keer bij de presidentsverkiezingen. Daar staat tegenover dat Bolsonaro zijn zoon Flavio naar voren heeft gesteld om ook mee te doen aan de verkiezingen. Dat belooft nog allemaal wat en het carnaval zag er, u weet het, in Rio de Janeiro weer prachtig en indrukwekkend uit. Wij zijn aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Fijn einde van de carnaval. Tot ziens. Dag.